Het begon met een peervlammen uit de accuboor. Maar in een paar minuten stiet de hele loods achter het huis van Jacob Hoogland in Boorsum in brand. Hoogland bellen dadelijks 112 om alarm te slaan. In zijn memmetaal, het Friesk. Nou, dan krijg je zo'n op een meldkamer aan de telefoon en je praat Friesk. En dan wordt er niet zo'n weer de bron in Amsterdam. En toen heb ik gewoon zo'n pad verdorie, je moet het naar Lettensdeel, Friesland. Nou, toen moest ik in hij zei, ik versta je, je moet Nederlands spreken. Maar ja, je bent naar Roosette Fries, je bent in paniek en je draait wat heen en weer met de band zitten in de huis, liet zijn jongen wat erbij het veroordelen hier. Die moesten eruit? Die moesten eruit. Dus dan heeft hij telefoon in de hand en dan wordt het in je eigen feest lang maar je dan in één keer net serieus, of serieus, ja, je wil serieus noemen, maar ze verstaan gewoon je hart taal laat. De FNP-fractie in de Provinciale Staten vindt dat hier sprake is van discriminatie en wil dat er dadelijks wat dienen wordt. Als je in paniek bent, dan is het heel noodzakelijk om je eigen taal praten te kennen. Omdat het correct om emotie gaat. Precies. Dus je zit er twee dingen aan. Je hebt het recht, dat wordt je schijnt. Mensen hebben het recht gewoon. En aan de andere kant, het is noodzakelijk. En hier Lien, hij hem daar al melding van maken, maar er is dus niks gebeurd. Nee, wij zijn bang dat er niks gebeurd is. En daarom ben ik zo verneuveren maar over dit bericht. Wat nou? Wat nou? Nou, wij vregen in elk geval een stand van zaken en we willen dat er faasje achtergezet wordt. Want dit kan vanzelf net. Dit ligt nergens op. Voorzitter van de Frieske Veiligheidsregio Burgemeester Kronen van Jout wil nou nog net reageren omdat er waasje een rapport behandelen wordt over eenzelfde soort incident van een Jellier Lien. Een Fries doet ook net in eigen taal een 112-melding meidje. Kronen hoopt dat deze discussie waasje een oplossing voor het probleem bieden kan.